Gods genade is eindeloos. Indrukwekkend. Grensdoorbrekend. Overweldigend. Onvoorwaardelijk. Onuitsprekelijk. Onafvolgbaar. Ondoorgrondelijk. Onmetelijk. Onvoorstelbaar. En onuitputtelijk. Gods genade is met recht buitensporig. Een van de bekendste personen uit de Bijbel is koning David. Die kennen we natuurlijk allemaal. En zijn leven is een leven van hoogtepunten, maar ook enorme dieptepunten. David had ook zo zijn donkere kanten, ik denk zoals ons allemaal. En David had dus ook voortdurend in zijn leven de genade van God nodig. Zijn bekendste misstap is een buitenechtelijke relatie met de mooie Batseba. Dat staat prachtig beschreven in het tweede hoofdstuk, of in het 11e hoofdstuk van 2 Samuel. Op een avond wandelt David op het dakterras van zijn paleis. Opeens valt zijn oog op een tuin vlak naast het paleis. En wat ziet hij daar? Een barende vrouw, Batseba. David blijft kijken, met plezier, want Batseba is een mooie vrouw. Hij kan daarna die mooie vrouw niet meer uit zijn hoofd zetten. En laat daarom een van zijn knechten uitzoeken wie ze is. Ze blijkt Batseba te heten. Haar man, Uria, die is in het leger en vecht op dat moment in een oorlog tegen de Ammonieten. David laat Batseba bij zich komen en uiteindelijk slaapt hij met haar. Na enkele maanden blijkt Batseba zwanger te zijn van die relatie. Nu heeft David echt een probleem. De kans dat dit uit zou komen is enorm groot. Want Uria was aan het front en kon dus onmogelijk de vader van dit kind zijn. Maar David bedenkt een sluw plan. Hij zorgt ervoor dat Uria aan de frontlinie wordt geplaatst, zodat hij gedood wordt. En dit plannetje slaagt. Nou, David heeft nu niet alleen overspel gepleegd, maar ook een moord begaan. Als hij in onze tijd zou leven op dit moment, dan zou David dit wel kunnen vergeten verder. Zijn hele reputatie, ja, zijn carrière, daar zou een eind aan komen. David is rijp voor de slagbank. Het zou naar onze maatstaven ook terecht zijn als God deze man zou veroordelen en af zou schrijven. Maar God doet iets onbegrijpelijks. Hij schenkt een buitensporige genade. Dat kun je lezen in Psalm 103, die door David zelf is geschreven, waarin hij beschrijft hoe God zeg maar is. Hij zegt daar, de Heer is vol medelijden, vergeving en genade. Hij heeft geduld, zijn goedheid en trouw zijn overvloedig. En dan zegt hij behandelt ons niet naar wat wij door onze zonde verdienen. Nee, hij stelt het goede tegenover onze tekortkomingen. Nou, David kon deze dingen schrijven, omdat hij zelf diep onder de indruk is geweest van de genade van God. Die genade werkte zo krachtig door in het leven van David, omdat hij uiteindelijk ook diep berouw toonde voor zijn zonde. Toen David door de profeet Nathan geconfronteerd werd met zijn zonde, kwam hij tot bezinning. Hij besefte opeens het volle gewicht van zijn fout. Hij ontkende het niet, draaide niet omheen. Nee, David nam de volle verantwoordelijkheid voor hetgene wat hij had gedaan. En hij verootmoedigde zich voor God. David had werkelijk berouw in zijn leven. Hij besefte, ik heb met mijn zonde God gekwetst. David is er kapot van en God ziet zijn berouw. Verbrokenheid is voor God als een onweerstaanbare parfum en dat beantwoordt hij met zijn buitensporige genade. Nou, net als David kunnen ook wij ongehoorzaam zijn aan God. Het doet hem pijn als hij ziet dat zijn kinderen verkeerde keuzes maken. Onze daden kunnen Gods boosheid ook best opwekken, maar evengoed in zijn boosheid blijft hij van ons houden. Hij is barmhartig. Hij biedt ons opnieuw genade aan, ook al hebben we het niet verdiend. God geeft iedere keer opnieuw zijn buitensporige genade.